Goedemorgen. Goedemorgen. Waarom worden we gefilmd? Nou, dat zal ik u zeggen. Wij zijn van L1, van het programma Onderweg. Onderweg? Onderweg. U bent onderweg hier naartoe, begrijp ik. Wij zijn altijd onderweg. Ach, maar. Kom je niet meer thuis, leeft uit de koffer? Wat een drama. U bent wel iemand met humor, volgens mij. Ja, is dat zo? Maar vertel, wat nou, wij maken een programma waarbij we à l'improviste door de provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken, daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten. Ja. Dan proberen wij in gesprek aan te knopen met de mensen. Ik probeer mij intussen netjes aan te kleden. Dat ziet er toch prima uit? Ja, vind je? Pantoffels en zo. En dat levert al ruim 7,5 jaar en bijna 2000 afleveringen hele leuke gesprekken op met gewone Limburgers. Nou daar heb je het eerste probleem alweer. Nee. Wij zijn echt Hollanders van boven de Maas hoor. En, maar u woont in Limburg? Ja, al een heel poosje. Ja. Hoe lang al precies? We hebben dit huis nu 27 jaar. En daarvoor hebben wij nog 7 jaar in Sint-Odiliënberg gewoond. Een dorpje verderop. En tussen de bedrijven door zijn we geweest in Twente, Curaçao, Bonaire. Ja, heel veel restanten van ons verleden vindt u hier. De troepial, dus een tropische vogel. Oh, die bestaat echt? Jazeker. Nou ja, wij waren aan het filosoferen of het de roepie-roepie-vogel of de Polyphenario was. Hij kan in het rijtje. maar dit is een... De troepial is een vogel die voorkomt op Curaçao en op Bonaire, op de eilanden. En mijn vrouw heeft daar een atelier gehad. Daar op Curaçao en daarna jarenlang op Bonaire. Toen zijn we weer terug verhuisd naar Nederland en ze heeft het ook hier al die jaren. Uw vrouw maakt die dingetjes? Ja. Glas en keramiek. Ja. Leuk. Ja, mooi ook. En verkoopt ze dat ook? Ja. Ze heeft een website. Ja. Creatief hoor. En een winkel. En die dingetjes, is dat, hoe noem je het, zwerfhout? Drijfhout. Drijfhout, ja. Ja, dat is allemaal komen aandrijven op Curaçao en op Bonaire en vervolgens in de koffer meegegaan. Nee, serieus? In de koffer, niet in een container? Uiteraard. Ja. Want als ik zo vrij mag zijn, hoe bent u dan... Want u bent ook veel onderweg geweest, net zoals wij, maar uw radius was wat groter. Had dat met werk te maken? Ja. Uw werk? Mijn werk, ja. Mag ik vragen wat u deed? Ik werkte voor justitie. Hoe? Het Openbaar Ministerie. Het OM. Was u aanklager? Ik was officier van justitie, ja. En op Curaçao was ik officier van justitie. Toen kwamen we weer terug. Kinderen eerst een middelbare school laten doen. En nadat de kinderen op kamers waren gaan wonen of samenwonen met allerlei vriendjes en zo. Toen zijn wij met z'n tweetjes nog een paar jaar naar Bonaire gegaan. En daar ben ik uiteindelijk geëindigd als hoofdofficier van het Openbaar Ministerie BES. Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Wauw. En toen gepensioneerd en teruggejaagd naar Nederland. En toen wonen we weer hier. Teruggejaagd, maar u wilde natuurlijk gewoon dan... We kregen kleinkinderen, ja, zo gaat dat. Oh ja. Die kinderen die doen dat gewoon. En dan krijg je kleinkinderen en dan... Ja, wil je ze een beetje meemaken. Dus zo zijn we weer beland. En waarom naar Limburg? Omdat ik hier in Roermond ben begonnen als officier van justitie. Oké. En blijven plakken. Ja. Maar tussendoor nog in Twente geweest enzovoort. Maar de basis was toch al die tijd hier. Welke zaak is u nou het meeste bijgebleven? Ik heb heb misschien een open deur, maar... In de bende van Venlo. Dat spreekt heel veel mensen hier nog steeds aan. Ja, mij ook, want ik heb die ook van heel dichtbij. Ja, ik herken u ook. Oh, serieus? Volgens mij hebben we toen ook interviews gedaan. Dan moest ik alsmaar een witje vasthouden voor de camera. Ja, nu begint er iets te dagen. Ja. Maar dat is 94, 95. Ja, dat is een eeuw geleden. Zegt u me nog even uw naam? Mijn naam is David van Delft. Ja. God. Maar ja, ik zie er natuurlijk nu ook anders uit dan toen. Dus ik begrijp het wel dat u mij niet direct herkende. Ja. En onmiddellijk om mijn handtekening ging vragen.
Maar even serieus, waar is dit nou verder? Ik bedoel, die meneer die staat daar wanhopig te filmen. Ja. Is het nou de bedoeling dat dit echt ergens komt? Want daar heb ik nog helemaal niet mee ingestemd. Nee, maar laat ik vooropstellen. Onze manier van werken is dusdanig dat we filmen eerst, omdat als je een voorgesprek doet, zoals wij heel lang geleden denk ik dan ook wel eens gedaan hebben, dan kun je nooit meer een bepaalde vraag stellen en verwachten dat je het meest spontane antwoord krijgt. Want dan heb je het eigenlijk al voorbesproken. En veel journalisten zijn gewend om een voorgesprek te doen. Dus die stellen dan een vraag terwijl ze eigenlijk al weten wat het antwoord gaat zijn. Dat doen wij niet. Maar wij maken dan eerst een praatje. En dan laten wij bij de mensen die we gesproken hebben altijd volledig de verantwoordelijkheid van en de keuze van dit mag je uitzenden of dit mag je absoluut niet uitzenden. En die spontaniteit is een grote kracht van dit programma. We hebben onszelf 7,5 jaar geleden, toen we hiermee begonnen, ook opnieuw uitgevonden. Want ik was ook zo'n journalist die altijd eerst mensen ging bellen en afspraken maken en zo. En nu rijden we à l'improviste rond. En elk gesprek is voor mij, daar ga ik blanco in. En dat is 100% improviseren. Ja. Nou, dat doet u leuk hoor. Had u niet van me gedacht, denk ik, hè? Nou, ik herinner me u wel uit die periode en toen ging het wat formeler. Ja, maar dat was nieuws, hè? Dat was ook hard nieuws. Dat moesten we allemaal heel zakelijk houden. Ja. Ik vond u altijd heel streng. Nou, dat vonden mijn klantjes vaak ook. Ja. En dat was ook een beetje verweven met het ambt. Ja, om nou de lolboek uit te hangen in de zittingszaal waarvoor mensen heel veel op het spel staat, dat is toch ook weer niet helemaal de bedoeling. Maar ik kan me voorstellen dat ze dat ook wel eens vaker tegen u gezegd hebben. U komt ook soms wel een beetje streng over. Terwijl u dat volgens mij... Nou, dat ben ik echt wel hoor. Vraag het maar aan mijn kinderen en mijn kleinkinderen. U bent te streng en consequent, hè? Nee hoor, ik ben een hele aardige open, maar ik ben wel gewoon consequent. Dat klopt. Nee, maar goed, in die periode was dat zo. Hoorde toch een beetje bij de rol. Ja. Ja. Op Curaçao en Bonaire zeiden ze over mij... Duro pero justo. Hard, maar rechtvaardig. Nou, daar kon ik mee leven. Ja. En zij ook trouwens, want de doodstraf werd daar niet toegepast. Volgt u de dingen nog een beetje? Ik heb Bonaire nu op de telefoon. Nee, maar ik bedoel ook uw justitiële verleden, laat ik het zo ook ben er pas uit. Ik heb na mijn pensionering als officier justitie nog 4 jaar als rechter plaatsvervanger gewerkt. Voor een deel in Maastricht, een deel in Roermond bij de rechtbank. En ik ben 70 geworden en dan word je er echt uitgegooid. Mist u het? Nou ja, maar ik vul mijn leven toch wel een heleboel andere dingen. Maar op zich mis ik die actualiteit wel, ja. Ja. Ik kan niet anders zeggen. Dus dat is echt... Daar moest ik even aan wennen. Ja. Dat ik niet meer 's morgens om 7 uur mijn bed uit hoefde. Wat vindt u er trouwens van? Want we hebben dus een gemeenschappelijke deler eigenlijk met de Bende van Venlo. Maakte op mij toen enorm veel indruk ook. Was een hele drukke, hectische tijd met het maken van de dagelijkse journaals in Venlo bij de omroep. En dan onlangs komt meneer Frank P. weer in het nieuws, omdat hij nog steeds vindt dat hij op vrije voeten hoort te zijn. Wat zijn dan uw gevoelens daarbij? Nou, ik heb het gelezen in de krant. En het is verder een verantwoordelijkheid van anderen geworden. Dus ik bemoei me daar verder niet mee. Ik heb daar ook niet de specifieke opvatting over. U kunt dat loslaten? Ik heb dat destijds in 1995... En toen was er ook discussie over hoe lang levenslang zou moeten zijn. Ik weet niet of je dat kunt herinneren. Ja. Toen was het geloof ik ongeveer 20 jaar en dan liet het ministerie ze vrij. Het was iets op deze wijze ongeveer, heb ik dat toen zo gezegd. Op de zittingszaal werd niet door iedereen in dank afgenomen. Met name in het Haagse niet. En er is er toen wel een kentering ingekomen. Naar aanleiding van die discussie die toen hier in Roermond is gevoerd. En ik herinner me nog goed dat de president van de rechtbank bij het uitspreken van vonnissen zei...
Want hij veroordeelde toen een van de betrokkenen tot levenslang. Dat hij zei dat levenslang in zijn optiek ook echt levenslang moest zijn. Ja. En vanaf dat moment, vanaf die periode, is er toch anders mee omgegaan. We zijn, ik weet niet hoeveel jaar zijn we nu verder, toch behoorlijk wat jaren. Mm. En ja, die discussie is er nog steeds, maar hij is volgens mij nog steeds niet op vrije voeten gesteld. Nee. Dus we gaan het zien. Er wordt over gedubt. Mag ik tot slot, los van of we dit nou mogen uitzenden of niet, dat ik het leuk vond om u weer eens te ontmoeten. Ja, ik vond het ook leuk om u weer te ontmoeten, want ik herinner me u echt. Ja.